zien hier precies op de grens van Milsbeek, dat ligt aan die kant, en Plasmolen ligt aan die kant. En op die grens hebben een weg, dat is deze weg. En die weg hebben ze de Vagevuurweg genoemd. En dat is nog niet het ergste, of het opmerkelijkste. Als je hoogum gaat, dan ga je van de Vagevuurweg, ga je hoogum de Helweg op. Dus het Vagevuur leed in Milsbeek en de hel leed in Plasmolen. Zou je dat Milsbeekse humor zien? Geen idee. We gaan het eens even navragen naar, ik denk zonder reclame, altijd je reclame te maken, naar kijken of Margreet toe is. Want die zou je wel misschien spiritueel genoeg kunnen zien. Want ze duidt aan massage en reiki en voetreflex. Om te kijken of Margreet het misschien kan duiden voor ons. Zet zelfs 2 spionnetjes. Om ons in de gaten te houden. Ah, hallo! Niet schrikken! Kijk, ik zwaai nog een keer. Niet schrikken, wij zijn het maar. Ja, en wie zijn wij? Bent u Margreet? Ja. Ja? Hallo, ik ben Hoi. Bas. Hi. Hi. Van L1, het programma Onderweg. Kennen Oh, de jee. Limburgsproten of niet? Niet zo, nee. Oké, maakt niet uit. Dan doen we het gewoon in het Nederlands. Wij maken een programma waarbij we door de hele provincie rijden, door Ja. Limburg, op zoek naar bijzondere verhalen. En wij reden net door de Helweg Ja. in Plasmolen. Toen gingen we een hoekje om en toen kwamen we op de Vagevuurweg. Ja. En toen zagen we eigenlijk het bord en toen dachten we van, die Margreet, dat zou misschien die zou misschien spiritueel genoeg kunnen zijn om dit verhaal voor ons te duiden. Want we zijn eigenlijk van de hel, Plasmolen, Ja. nu het Vagevuur ingereden. Ja. Ken jij het verhaal achter die benamingen? Een heel klein beetje ken ik het verhaal. Ik weet dat hier in een oorlog, boah, jeetje, ik weet niet welke dat het is Hallo. geweest. Ja, kom er gerust bij. André? Dat er hier een oorlog is geweest en dat hier zwaar gevochten is. En ja, dan heb je hier dus het Vagevuur, waar je dan al terecht komt en dan kwam je nog verder. Dan zat je echt in het helgedeelte. Want daar werd nog harder gevochten dan hier. Dat is wat ik heb begrepen, maar... Oké, want ik dacht misschien ja, dat Milsbeekse humor is of zo. Of dat er vroeger animositeit was tussen Milsbeek en Plasmolen. Nee. Dat ze in Milsbeek dat Plasmolen de hel noemden. En dat je hier een beetje in de Twilight Zone zat Nee. als zijnde het Vagevuur. Nee, want volgens mij hoort Helweg toch ook nog wel bij Milsbeek. Ja, Helweg. Ja. Hoort nog bij Milsbeek. Ja, Helweg Ja, is wel, hè. ook. Ook Milsbeek. Hoort nog bij Milsbeek. Oh, Ja. oké. Dus dat is eigenlijk een beetje... Hebben jullie... Hi. Bas. L1 programma Onderweg. Oké, kijk aan. Ooit van gehoord? Ja, Ja, wel eens van gehoord. Ja, eens, ja, ja. oké, ja. Ja. Ons leek dat zo'n bijzonder verhaal. Ja. Maar ja, jullie hebben je dat nooit echt afgevraagd? Nou, wij wonen hier nog niet zo heel lang. Nee, Dus, ja. Maar vond je dat niet vreemd toen je hier ging wonen aan Ik de vond- Vagevuurweg? Het was wel een aparte naam. het was ja. al een bijzondere wel een naam beetje- inderdaad, maar daar heb ik me niet door af laten schrikken. Nee? Nee. En hoe zijn jullie hier terechtgekomen? Hoe zijn wij hier terechtgekomen? In Milsbeek. Ja, Ja, ja. we woonden eerst in Groesbeek. En ja, we wilden gewoon graag samen een huis kopen. En hier heb je rust en ruimte in Milsbeek. Dus ja, Dat was echt waar jullie naar En- zochten, ja. naar Ja, rust en ja, ruimte. klopt, ja. rust Ja, en ja, ruimte. ja. Ja. Maar heb je dat in Groesbeek niet? Heb je daar ook. Heb je maar op bepaalde plekken wel, maar in we het vonden centrum steeds mooier, hè? minder. Ja. Vlak bij het bos en vlak bij de plas. De Mokerplas hier. Ja, is te gek Mokerhei, hier, dus hè? Ja. het is... Als je een stukje die kant op loopt, Alle- zit je in de alle plas, daar zit je in het mogelijkheden bos. Dus Ja. ja, Ja. alles heb je hier. En Margreet, zat jij altijd al in de... want je massages, voetreflex, reiki. Ja. Is dat altijd al jouw ding geweest? Dat is het sinds 5 jaar doe ik dat al. Ja, Nou, dus heb ik mijn eigen praktijk inderdaad. Ik heb het gevoel, wat nog niet zo lang geleden waren we ook bij iemand die aan voetreflex deed, dat dat enorm in opkomst is.
Weet ik niet, dat is er al een hele tijd hoor, voetreflex. Ja, maar ik Maar heb juist misschien het wel wordt bekender wat of zo, hè? bekender misschien dat het Ja, wordt ja, inderdaad, klopt, ja. voetreflex. Dus. dat er veel van die eenmanspraktijkjes in opkomst zijn die zich heel vaak richten op voetreflex. Ja. Is dat iets wat nu ineens opnieuw herontdekt wordt? Ik denk wel dat steeds meer mensen er meer bekend mee worden inderdaad. Ook meer met de gezondheid bezig zijn, denk ik. Steeds Dat meer er mensen toch, inderdaad alle goed voor hun lijf mogelijkheden- willen zorgen ja. inderdaad. Ja. Zorg jij dan ook goed voor Ja, André? zeker. Zeker Ja? weten. Inderdaad. Oh jongen, Met sporten is dat ideaal. Dus, want jij bent een sporter. Ja, triathlon doe ik dus ik kan hier het water induiken en, En daarna wordt hij en gemasseerd. hier, Godsamme, ja. dat is de hemel op aarde. En dat Ja, allemaal in het vage vuur. Ja. Inderdaad. Dus van de hel naar de hemel. Ja, precies. Oh! Nou, we hebben alweer een titel voor deze aflevering. Maar dat is, godsamme, dat is Dus dat, Olympische dat doen we in- afstanden? Of ga je voor de hele? Allerlei afstanden. En allerlei andere zaken, ook trailrunning en hardloopwedstrijden, echt van alles. Ja. Dus, Maar heb je toevallig de Ironman op Hawaii al op je erelijst nee, daar staan? moet je voor kwalificeren. Zo goed ben ik nou ook weer niet. Oh, maar dat is niet iets wat je ooit nog eens zou willen doen of zo? Ja, misschien zo fanatiek ben ik nou ook weer niet. Want we hadden het net nog over Hawaii, hè? Ja, oké, kijk. Ja, Lekker. tussen de vulkanen Dus, door. ja, hier in het buitenland heb ik ook een paar wedstrijden gedaan. Maar hier in Nederland, Almere heb ik dat een keer gedaan. Dus Ja, de dat is, hele- Almere is de hele de afstand. bakermat van de triathlon, dus hè? de 3,8 zwemmen en 180 fietsen en een marathon lopen heb ik gedaan. Dus. Ben je vorig weekend nog in Zuid-Limburg geweest of in Midden-Limburg? Nee, hebben we een rondje Bodensee gefietst. Dus dat hebben we, dat hebben we Ja. vorige week Dan gedaan. komt de sport eens een keer dichtbij precies, en dan ja. zit jij aan de Bodensee. Dus ik heb nog iemand sportief gekregen. Hè? Jij nou Ja. ook? Mee Ja. fietsen. Ja. Ja. Fietsvakantie. Ja. Hoeveel uren steek jij daarin? In je ja, sport per week? Ik denk een 8 uur of zo per week of zo, denk ik zo'n beetje. Ja. Maar ik fiets al naar het werk toe, dus dat is al, dat is al een training. Dus. Nijmegen? Malden. Malden. Ja. En dat Dus doe je dat dan wel. op de racefiets of zo? Of Op de gewone fiets. Maar dan ben ik behoorlijk snel nog. een fiets op accu is aan jou niet besteed? Nee. Oh, is het nee. die? Is het die? Ja, hier hebben we mee. Oh, er staat van alles in dat. Dit is de huistuin- en keukenfiets. En daar staat Racefiets inderdaad. de racefiets. En ik heb nog een hele andere collectie nog staan met de tijdritfiets en van alles en nog wat. Dus vandaar ook dat we het huis dat we wat ruimte nodig hadden. Hè. Dus- Ja. Voor de hobby's. Ja. We zijn nog- Ja, want jij hebt je praktijk aan huis. Ja. Ja. En zijn we ook bezig met een B&B zijn we bezig. Daar hebben we nou de vergunning voor binnen. Ja. Dus dat, We zijn En er goed bezig. ga je het dan met die B&B, ga je het dan ook een beetje gooien op de, hoe moet ik dat zeggen, op de natuur, ontspanning? ja, dat met als name mensen hier eigenlijk. komen, dat ze ook Dat nog is, een... ja, dat is wel Ja, het we idee zitten hier natuurlijk. Hè? eigenlijk, ja. Echt een beetje de sportieveling, maar dat je toch ook tot rust kunt komen. Ja. Ja. We zitten hier vlakbij het Pieterpad eigenlijk en een lange afstandsfietsroute zitten we vlakbij. De Walk En of ook heel- Wisdom zitten we ook inderdaad vlakbij. ook. Pardon? Dus- De Walk of Wisdom. Oh, die kende ik nog niet. Nee. Nee, Vertrekt vertel. vanuit de Stevenskerk in Nijmegen, daar vertrekt hij vanuit. Ja, En dat is echt de bedoeling, een spirituele wandeling, dus mobiel uit, echt rust. En die loopt hier ook geloof ik vlak langs, maar die gaat ook helemaal door Nederasseltgraven, daar helemaal ja, heen. de hele route. Dat is een hele route en die eindigt dan weer bij de uitgepeild. Stevenskerk in Nijmegen. en die doet dus ook een stukje Limburg aan. Ja, Ja. gaat ook een The stukje Walk door of Limburg. Wisdom. Ja, Ik word wel... ja. Ik word heel Krijgt van benieuwd. alles. Want dat is Ja. een spirituele wandeling. Ja. En daar doe je dus een aantal levenswijsheden op. Ja, Ja. Zo, ja Ik denk inderdaad. dat het echt inderdaad gewoon vooral in de rust, in de natuur wandelen is. Dat je een beetje Ja. tot jezelf weer komt. Ja. In de hectiek van dit leven tegenwoordig. Loop je dan ook door dat prachtige dal wat hier net achter ligt, waar je bij, hoe zeg je dat nou? Nee, dat is waar je in Gennep omhoog gaat. Ja, dat is richting
Ja, je pakt hier alle bergjes. Nee, wel in langs. Mook. In Mook ga je omhoog richting Groesbeek. Ja, ja. En dan voordat je in Groesbeek bent eigenlijk, boven op de berg, daar net voor, daar kun je dan op een gegeven moment ook rechts. En daar loopt een heel mooi dal. Ik ben even de naam kwijt. Ja, maar- dat- Ja, weet ik zo ook even niet. Maar ik weet niet helemaal precies waar die loopt. Ik weet dat je Nijmegen, Groesbeek, Milsbeek, dat je dat zo helemaal loopt. Dus Maar het zou zomaar kunnen dat je de Walk of Wisdom kunt combineren met... tuurlijk, dan kun je hier Tuurlijk, gewoon ja, even ja. overnachten. Een tussenstop maken. hè? Ja, dan kun je de Of volgende dag mensen weer verder. die een fietsvakantie doen, die kunnen hier ook Kunnen hier terecht. een stop maken. En als Kunnen ze ze een ook beetje nog willen gemasseerd afkoelen, worden? kunnen ze de plas in springen. Dus, Is het gelukt, volgens mij wel hè, om hier die rust en ruimte te Ja, vinden ja, die ja. jullie zochten? Ja. Ja, absoluut. Ja. Ja. Ondanks dat we vlak bij de Rijksweg zitten, maar ook met hier vlak bij Merk je Dat weinig merk van? toch je wat heel druk. Maar weinig we van. zitten hier op een hele rustige plek, dus Ja. je zit een stukje van de... Ja. En met z'n drieën? Ja. Want Ja. ik zag boven net nog iemand, even een Kilian. Ja, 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 klopt. Hoe Ja. oud is die? bijna 20. Dus ja, Ja. Dus die heeft het goed hier. die heeft het Die goed heeft het, hier. Ja. prima. Ja. Studeert? Ja, Ja. En Utrecht, hè? Utrecht studeert hij. Op kamers of gaat hij Nee, ook Nee, die niet? gaat nog ook- niet. Hij gaat op en neer. Ja. En wat voor studie doet hij? Het Grafisch Lyceum. Oké, Dus, ja. dat is een tekenaar ook. Ja, vooral op de computer ontwerpen, 3D ontwerpen. Ja. Gewoon Ja. leuk. Ja, heel leuk. Ja. Kan hij heel goed. Dus, Dus er zit creativiteit in dit gezin, er zit sportiviteit in dit Ja. gezin, er zit toch ook wel een stukje spiritualiteit Ja. in dit gezin. ja, Dus Ja. het inderdaad dat zit er een allemaal heel wel in, ja. veelzijdig gebeuren. Nou, ik ben blij dat we even hebben aangebeld. Dankjewel voor het verhaal. Oké, dankjewel. gedaan. En succes met de toekomstplannen. ja, Alle dankjewel. dingen inderdaad. Ja, en dankzij jullie heb ik nou een idee van wat de Walk of Wisdom is. Ja, oké. Kijk, mooi. Spirituele hoek ook. Ja, ja, ja. Zeker.